Ja, dag mensen, ik ben Dillis Derksen van het programma Mooie Mensen en het is zaterdag 30 september 2023. Dit is een nieuwe Mooie Mensen en deze week heb ik even geen gast, volgende week weer een nieuwe gast. En het hele leuke is dat de gast van volgende week, die heb ik eigenlijk afgelopen week getroffen op mijn werk bij Welzijn Mensenwerk in Meppel. En wij doen daar een jongerencoachingstraject en zij, Joyce heet ze, kwam van de Meppeler Courant en zij stelde allerlei vragen over de jongeren en hoe dat allemaal gegaan is en hoe natuurlijk dat jongerencoaching is bedacht en waarom dat nu wordt opgezet. En op een gegeven moment hadden we het toch over de coronaperiode, dat de jongeren daar dan toch een behoorlijke klap van hebben gehad. En ik zei zoiets van, ja, maar het tast ook je grondrechten aan. Nou, even later kreeg ik het stuk toegestuurd wat zij heeft geschreven in de Meppeler Courant. Dat kon ik nog even nakijken voor Welzijn Mensenwerk, zodat zij dat vandaag in de krant kon zetten. En ik dacht, weet je wat, ik bel haar even op, want ik had allerlei dingen in de kantlijn gezet. En ik dacht, maar ja, dat is wel fijn als ik dat even met mijn stem, zeg maar, met woorden even bijzet. Want anders dan krijg je dat mensen gewoon misschien de woorden verkeerd interpreteren of zo. En het was mijn bedoeling totaal niet om te zeggen van, hé, dit is niet goed of zo. Maar het komt soms wat nauw met wat termen die gebruikt werden. En toen vroeg zij aan mij van, of heb je soms, ik weet niet meer of het zo precies zo ging hoor, maar heb jij je goed aan de coronamaatregelen gehouden? En zei ik, ja, natuurlijk heel goed. Nou ja, en toen kwamen we erachter dus dat zij daar ook wat anders in stond. En toen dacht ik, nou, dat is natuurlijk een uitgelezen kans bedoel ik, om haar te vragen voor Mooie Mensen en voor volgende week. Ze komt dus volgende week vrijdag, dan nemen we het op, zaterdag dan 7 uur, dan zenden we het uit. Ik ben heel benieuwd, want zij heeft dus ook heel veel te vertellen over het feit dat zij journalist is. En bij de Meppeler Courant en hoe dat allemaal ging. En hoe dat in de coronatijd ook ging en zo. En als ze daarover zou willen vertellen, dat zou echt heel tof zijn. Want ja, en natuurlijk moeten we erachter komen wie zij is. Zoals ze is en hoe ze zo gekomen is. Nou, dat is onderwerp 1. Tweede onderwerp is dat het leven vol verrassingen zit. Ik ging gisteren volleyballen en ik denk dat het wel meevalt, maar ik sprong vanaf de 3 meter en een aanval. Heel fanatiek waren we allemaal bezig en zo. En toen landde ik op mijn rechterbeen alleen. Nou, en ik dacht echt van, ah, wat doet dat zeer. En dus knapte iets in mijn knie. Nou, ik lag kermend op de grond en ik dacht ook van, nou, ik schaam me dood, want ik was nog maar net bij dat team. Ben ik nog maar net bij. En ik heb eigenlijk nog maar, dit was de derde keer dat ik met ze trainde. Weet je wel, dus ik ken die mensen ook nog helemaal niet. En ik zo, fuck, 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 het doet zo pijn, het doet zo pijn. En ik in handen knijpen van mensen en zo. Maar ik zei, ik schaam me dood dat ik zo zit te schreeuwen. Maar ik zei het wel, maar aan de andere kant dacht ik ook van, ja, maar het is gewoon zo dat ik zo schreeuw. Maar toch aan de andere kant heb ik dan het gevoel van, ja, ik moet je zo belachelijk aanstellen of zo. En niet zo schreeuwen en niet anderen tot last zijn. Zij hebben me helemaal, want ik speel volleybal in Mark Nessen helemaal. En zij hebben me helemaal naar huis gebracht, want anders zou mijn auto daar blijven staan. Nou, echt zo super lief. En heel veel lieve en bemoedigende aandacht daarvan. Dus ik denk dat mijn knie heel snel over is, alleen vanwege die lieve mensen al. Maar ik wou me zeggen, dan opeens loop ik nu met een soort van, ik zal hem even laten zien. Ik heb hier een klein, ja, het is zo'n behangtafel ding. Die hebben wij boven. En ik dacht, oh, dat is ook wel handig om te gebruiken als een soort van looprekje even. Want zometeen ga ik krukken ophalen en mijn been laten intapen in mijn knie. En ik hoop dan dat het een stuk beter gaat en dat ik me ook gewoon zelf nog even voort kan bewegen. Nou, dat was dat. Ik had een hele bijzondere ontmoeting van de week en dat zal ik jullie zo aan het eind even vertellen. Maar nog wat anders. Ja, echt heel gek. Maar in 2015 dacht ik, zo, dit heb ik meegemaakt en nu kan ik dood. En je zult denken, nou ja, wat was dat dan? Echt heel kinderachtig, maar het was dus een volleybalwedstrijd waarbij ik kampioen werd. En dat was zo leuk. Ik was nog nooit kampioen geworden in 2015. Nou, dat is dus eigenlijk nog maar 8 jaar geleden. Dus toen was ik 38 of zo. En
En ja, dat was voor mij zo'n bijzondere gebeurtenis. Toen zei ik tegen die mensen naast mij en om mij heen: nu kan ik sterven. Ik heb nu alles meegemaakt in mijn leven. Nou, dat is echt dikke onzin natuurlijk. En ook dikke onzin dat je na een kampioenschap zou willen doodgaan. Maar ik dacht wel van, goh, wat leuk. Wat gaf zo'n heerlijk fijn gevoel met elkaar in het team. En dat je met z'n allen schreeuwt en zorgt dat je helemaal fanatiek alles pakt. En dan uiteindelijk kampioen werd. En tijdens dat kampioenschap stonden mijn broertjes en mijn vader naar mij te kijken. En die waren aan het supporten. En aan het eind van die kampioenswedstrijd zei mijn ene broertje: kijk, ik heb een cadeautje voor je meegenomen. En dat waren deze schoenen. En dat waren dus All Stars. Die had hij ergens op de kop getikt. En hij had bedacht dat hij mij en mijn broertje die schoenen zou geven. Nou, ik vond ze heel erg tof. Ik heb ze heel veel gedragen. Maar van de week heb ik dus voor het eerst die schoenen weggegooid. Echt letterlijk weggegooid. Want de onderzool was kapot. De binnenzool was kapot. De hakken die waren helemaal versleten. Maar ik heb die sinds 2015... eigenlijk wel heel erg veel gedragen. En gewoon 8 jaar lang enorm met plezier. En ik ben een beetje van de, daarom begin ik er ook mee van, nu kan ik dood. Ik ben natuurlijk een beetje van de extreme of zo. In die zin dat ik het heerlijk vind om te bedenken van, wat geweldig het is dat ik dan zo'n cadeau van iemand krijg. En dan van mijn broertje. Dat ik daar heel veel waarde aan hecht. Dat als ik ze aan heb, elke dag, echt, het is bijna dwangmatig, maar elke dag bijna eraan denk van, goh, wat leuk dat ik die schoenen toe van Roderick heb gekregen. En, maar daar heb ik zoveel plezier van. Dat ik zulke dingen ook heel erg koester. En ik vroeg mij af of jullie dat ook wel eens hebben. Want dat je dingen krijgt van iemand. Of die voor een ander misschien totaal onbeduidend zijn. Maar die voor jou dus een heel mooi speciaal verhaal hebben. En ik denk dat het heel erg fijn is en belangrijk is. Ja, niet alleen omdat ik het nu natuurlijk zelf heb. Maar ik merk wel eens vaker dat mensen dat ook hebben. En dat je dat, als je bij zulke kleine dingen kunt stilstaan en zo waardevol kunt vinden dat je zulke dingen hebt of hebt gekregen en met zo'n verhaal erbij, dat het leven dat toch echt een stuk leuker maakt. Hebben jullie dat ook? En wat is dat dan? Laat het hieronder weten in de commentaren, want daar ben ik heel erg nieuwsgierig naar. Nou, en het allerlaatste is de bijzondere ontmoeting van deze week. Ik ben iemand, denk ik, die bijzonder nuchter is. Gewoon aardig nuchter is. En ik denk van, als je leeft, dan ga je dood. En als je dood bent, dan weet ik niet helemaal wat er gebeurt. Maar naar een god gaan we in ieder geval niet, heb ik het idee. En ik heb het idee dat heel vaak, lang gedacht ook, als ik dood ga, nou, dan ben ik gewoon dood en dan... dan kan ik ook niks meer zien, hè, zeg maar. Want nu zien we natuurlijk ook als we slapen nog allerlei dingen. Maar goed, ik heb een aantal mensen nu ook ontmoet de afgelopen jaren, zeker in de coronatijd, die daar hele andere kijk op hebben en wat zweverig zelfs soms zijn. En waarvan ze zeggen van, oh, ik heb een gevoel en het resoneert met me. Nou, daar heb ik wel eens eerder wat over gezegd, dat dat niet helemaal is wat bij mij past in ieder geval. Maar maakt niet uit. Wat gebeurde er? Ik was afgelopen dinsdag of woensdag, ik weet even niet meer welke dag precies, was ik in Meppel, want ik werk daar dus immers bij Welzijn Mensenwerk. En ik liep van een locatie door de binnenstad naar een cliënt van mij. En die ik nog zo even zou helpen met de verhuizing, want zij hadden allerlei toestanden in hun gezin en werden op straat gepest. En eigenlijk gaan ze verhuizen naar een andere stad, zodat ze daar opnieuw kunnen beginnen. Nou, echt heel fijn voor hun. Dus ik ging daar nog even heen. En dat was allemaal afgerond, afscheid genomen en zo. Liep ik diezelfde weg weer terug, want dat was de kortste route. En op het moment dat ik daar liep, dwars door de winkelstraat, dus stopte er opeens aan het begin van de winkelstraat een politieauto. En die deed keihard die sirenes aan. Dus ik dacht, hup aan de kant. Die auto, die reed zo langs mij heen. En die reed precies die richting in waar ik ook heen zou lopen om de kortste route te hebben. Ik zei nog tegen een of andere stadswacht die mensen wat tegenhield en zo. Zei, kan ik daar nu wel langs? Want ik dacht, gaan ze misschien door die straat heen en is het ergens anders wat er plaatsvindt, of gebeurt het dan in die straat waar ik zo doorheen ging lopen.
Nou, hij reageerde niet echt op mij. Dus ik dacht, nou, ik loop maar gewoon door en kijk wel even. Maar terwijl ik zo doorloop, opeens overal politie. Zes mensen in uniform. En dan schreeuwen. En er was één man. Hé, hey, doe het normaal en blijf staan en zo. Nou, echt, dan krijg ik de kriebels. Niet altijd hoor. Maar heel soms dan heb ik dat nog wel even. Ik weet niet hoe jullie dat hebben. Niet iedereen die hier naar kijkt, die heeft wel eens een demonstratie meegemaakt op het Malieveld of op het Museumplein. Hè, dat we tijdens de coronademonstraties daar hebben gestaan om te laten merken dat we het niet eens waren met de maatregelen. Nou, ik heb daar wel gestaan en dan gebeurde het vaak het volgende. Dat er dus allemaal undercover politieagenten waren. Die begonnen aan mensen te trekken. Mensen die begonnen te schreeuwen, hey, laat me los. En die begonnen zo een beetje los te trekken. En dat was het teken voor de politie om op ons in te lopen, te slaan. Met knuppels, honden erachteraan enzovoort. Dus dat heeft me toch wel een beetje, eigenlijk niet meer zo heel erg. Maar in dit geval triggerde me dat dus even om daar aan te denken. Dus ik dacht, oké. Hier ga ik dus niet langslopen, hè? Want ik bedoel, sowieso wil ik het gevaar niet echt opzoeken. Dus wat deed ik? Ik zag twee winkels naast me. Rechterwinkel, linkerwinkel, rechts een tattoo shop. En ik dacht, ik ga rechts die winkel gewoon in en ik zeg, hoi, mag ik hier even schuilen? Dus dat deed ik. Dus ik zeg tegen die tattooman, die was daar iemand aan het tatoeëren, dus ik zeg, ja, ik kom hier even staan hoor, want ja, ik hou daar niet van die politie en zo. Dus nou, dan kom ik even bij jullie schuilen, mag dat? Nou, zegt die man, ja hoor, tuurlijk. En toen hoorde ik opeens zeggen, Tillis, wat doe jij hier nou? En wie was dat? Het was in Meppel, hè. Dat was een vriendin uit Kampen, die net op die bank lag bij die tatoeëerder, die haar een nieuwe tattoo gaf. En serieus, ik wist niet dat Dianne, in dit geval, die vriendin van mij, dat zij een nieuwe tattoo liet zetten. Überhaupt, ik hou helemaal niet van tattoos, dus ik ben daar niet van op de hoogte wanneer ze gaat en wat ze doet en zo. En dat ze daar dus voor naar Meppel gaat. En dat ik precies op dat moment dat ik bang word van de politie, hè, want dat was het eigenlijk, even bang word van die situatie met politie. En het me doet denken aan Malieveld en het Museumplein. Ik denk, ik moet in veiligheid komen. Dus ik ga een willekeurige winkel in en ik kom daar een vriendin tegen die toen ook heel vaak mee was. En die altijd zei tegen mij, Dillis, je hoeft niet zo bang voor zijn voor de politie. Want ze doen helemaal niks. Ik ging altijd op tijd weg, dus dan deden ze mij helemaal niks. Dus dat vond ik zo bijzonder. En toen dacht ik wel van, oh ja, ik ben altijd zo nuchter, hè, maar hoe kan het zo zijn dat je om 3:55 middags ergens in een soort politiefuik, hè, voor mijn gevoel dan loopt. En toevlucht zoekt op een veilige plek. En daar dus een vriendin van mij tegenkomt. Die daar eigenlijk ook een hele grote rol in heeft gespeeld. Nou, dat kan toch niet gewoon maar toeval zijn. Hè? Dat is dan gewoon toch wel heel bijzonder. En dat zij nou juist op die plek was. En zij had er ook nog heel verhaal bij. Maar dat hoef ik niet te vertellen, want dat is haar verhaal. Maar ik wou dus aan jullie vragen, hebben jullie dat ook wel eens? En ben je ook zo nuchter? Of juist denk je wel dat er meer tussen hemel en aarde is? En wat is daar nou zo bijzonder aan of belangrijk aan om daar toch wat meer over na te denken? Of is dat überhaupt helemaal niet belangrijk? Ik ben heel erg benieuwd naar jullie mening en ik hoor dat hier graag hieronder. Nou, dit was een mooie mens voor deze week. Het is een korte bericht. Ik had nog heel veel mensen benaderd om te kijken of ik die deze week kon vinden. Wat heel erg leuk is, is dat ik binnenkort ook, volgende week heb ik Joyce Smits dus, hè, de journalist van het Meppeler Courant. Dus ik ben heel benieuwd wat zij te vertellen heeft. Ik ben op zoek naar, misschien kent iemand hem, Vincent Dekker. Hij is journalist geweest tijdens de Bijlmerramp. En ik heb daar laatste documentaire, of eigenlijk alweer een jaar geleden denk ik, van de KRO-NCV over gezien. Documentaire-achtige dramaserie. Hoe dat ook alweer ging met die Bijlmerramp. En hoeveel dingen er door de regering werd verzwegen. Door de berichtgeving, zeg maar. Dat er een over de vracht die in het vliegtuig zat, die daar is neergestort. En er werd steeds gezegd dat er bloemen waren en parfum. Maar dat bleek verarmd uranium te zijn.
Maar dat werd maar steeds niet toegegeven. En zelfs niet in de parlementaire enquête die daarover kwam. En die Vincent Dekker was een journalist en die beet zich er helemaal in vast. En het leek zelfs op sommige momenten dat hij heel veel dingen voor elkaar en boven water had gekregen. Waardoor mensen dachten van, hé, maar het verhaal is heel anders dan verteld is door onze overheid. Nou, en omdat dat best wel een hele erg grote parallel heeft met hoe dat voor mijn gevoel, of niet alleen voor mijn gevoel, in de coronaperiode ging, maar voor heel veel mensen hun gevoel, dat er dingen werden verzwegen, dat er zomaar opeens acties werden uitgevoerd, zonder dat dat, dat sloeg kant nog wel. En dat de grondrechten werden aangetast, die parallel heeft ook eigenlijk die Bijlmer-ramp. Er waren heel veel mensen in de Bijlmer die kanker kregen. Maar de kanker kan je krijgen van verarmd uranium als dat heel erg bij een bepaalde temperatuur is verhit geweest of zo. Zoiets, maar die Vincent Dekker, die wil ik dus heel graag interviewen, want ik ben heel erg benieuwd. Want hij schijnt dus nu nog, anno 2023, nog steeds met de Bijlmer-ramp bezig te zijn. Tenminste, dat staat op Wikipedia. Dus ik wil hem eigenlijk interviewen. Hoe kan, want weer zo iemand die doorzet en niet bang is voor hetgeen wat hij doet. Hij wil de onderste steen boven krijgen en hij gaat net zo lang door, misschien wel tot hij doodgaat. Nou, dat vind ik bewonderenswaardig en zo iemand wil ik interviewen, want daar wil ik van weten hoe dat nou komt. Verder heb ik nog een man net benaderd en die heet Wardle America. Ik weet niet hoe je het uitspreekt, Wardle zal het wel zijn. En hij is neuroloog en ik dacht dat hij in Zwolle zat, maar nou blijkt dat gewoon allemaal in Rotterdam te zijn. En hij heeft ook, hem ben ik gaan volgen tijdens de coronacrisis, omdat hij zei van mensen, we moeten niet alleen kijken naar hoe we een ziekte kunnen oplossen met medicijn, hè, in dit geval de vaccinatie. Maar we kunnen ook kijken naar een gezondheidscentrum, dat heeft hij opgezet, waar we mensen terecht kunnen die willen werken aan hun gezondheid. En dus niet aan het nemen van medicijnen om weer gezond te worden. Maar leefstijl, zorgen dat je gezond eet, hè, beweegt, dat je leuk volleybalt of zo zonder je knie te blesseren. En al dat soort dingen. Dus hij zei, oh wat leuk dat je aan me denkt. Het lijkt me heel leuk, bel me in ieder geval maar even. Dus die ga ik bellen om te kijken of hij ook wil komen. En 20 oktober... dan voor de uitzending van 21 oktober, zaterdag 2023. Dan komt Jan Bonte. En die heb ik natuurlijk al een paar keer gesproken. Maar Jan die heeft nu alweer een boek geschreven. Dus volgens mij is dat zijn derde boek al. En over de periode van corona. Ja, het lijkt net, want dat vroeg Joyce gisteren nog aan mij. Ja, gaat dat eigenlijk alleen maar over corona? Ik zeg, nou, of nee, zoiets zei ze hoor. Van, wil je het dan speciaal over die periode hebben? En nu, terwijl ik dit nu allemaal jullie vertel, denk ik, nou, er komt heel erg vaak het woord corona in voor. Maar eigenlijk gaat het niet om corona, maar het gaat erom dat een regering of een overheid besluit, of een groep mensen, dat er regels worden gesteld en dat mensen dan wel niet buitengesloten worden om deel te nemen aan de maatschappij. En dat dingen worden verzwegen omdat mensen belangen hebben. En omdat mensen bang zijn om te moeten betalen of zo. Bijvoorbeeld hè, met die Bijlmer-ramp. Nou, dat is toch achterlijk als je bedenkt dat daar heel veel mensen dood zijn gegaan aan, sowieso aan die vliegtuig, dat die er crashte. Maar ja, goed, dat leek dan niet meer dan een ongeluk of zo. Maar hij ging ook over een verkeerde baan en zo. En dat was ook allemaal raar en zo. Dus misschien was het allemaal maar een beetje spooky dat hij verkeerde landingsbaan had. En dan was hij niet over de burgers heen gevlogen. En dan was er niks aan de hand geweest. Dan was hij gewoon in weiland neergestort. En ik hoop dat die koeien dan heel hard weggerend waren. Nou ja, weet je wel. Dus het zijn gewoon allemaal mensen die elkaar hand boven het hoofd houden. En steeds maar weer met elkaar dingen bespreken. Of dan wel een regering. Hè, of zo'n Boeing 747 of zo. Weet ik veel wat allemaal. En dan denk je toch van wat bijzonder toch, dat mensen omwille van hun eigen belang andere mensen dus gewoon de dood injagen. En dat kan je dus verkeerd om ook zeggen toch? Nou, dat was Mooie Mensen voor deze week. Ik verheug me op alle nieuwe interviews en ik hoop jullie ook. Ik hoor heel graag wat jullie van dit filmpje vonden of dan wel commentaar leveren op wat ik zei, want daar ben ik heel erg benieuwd naar.
Sowieso hoe het met jullie gaat. Heel hartelijk bedankt voor het kijken. Ik vind het superleuk dat jullie altijd alles delen, commentariëren en gewoon altijd maar blijven volgen. Want dat is heel erg belangrijk. Omdat ik dan, anders doe ik het voor niemand dan toch? Dus hartstikke leuk, dankjewel en tot ziens. Doei!